wij staan hier met z'n allen te jaren naar het verhaal dat Passana failliet gaat. Na al een hele droeve tijd, zeg maar, voor hem als ouderenzorg. Komt deze klap extra hard aan? Nou, een faillissement, het is een trieste dag. Een faillissement kent alleen maar verliezers. Voor de regio, voor de zorggroep Passana als bedrijf, voor het ziekenhuis in het bijzonder, voor de collega's in het ziekenhuis in het bijzonder. Voor ouderenzorg is het ook wel een moeilijke dag. We hebben een bericht gehad vandaag ook over de salarisbetalingen die nog niet uitgevoerd zijn. Dus dat is dan buitengewoon vervelend. Maar aan de andere kant is er voor ouderenzorg ook perspectief en toekomst. Dat is vandaag ook toegelicht. En dat wil ik zeker ook wel even onderstrepen. Voor ouderenzorg is er toekomst. Wij gaan door. De continuïteit van de zorg van vandaag wordt hier niet door beïnvloed. De zorg gaat gewoon door voor de mensen. Ja, een van de redenen daarvoor is ook het feit dat de ouderenzorg volgens mij op dit moment nog de enige poort binnen Passana is die winst maakt. Hè? Ouderenzorg maakt positieve cijfers. Dat is zeker zo op dit moment. Op het totaal is dat zo. Maar we hebben de afgelopen 2 weken ook gesproken over de veranderingen in de ouderenzorg in heel Nederland als gevolg van de stelselwijziging. Daar hebben wij ook mee te maken en daar moeten wij op anticiperen. Doen we dat niet, dan gaan wij ook problemen krijgen. En daar hebben we ook een aantal plannen eigenlijk ook voor ontwikkeld. Keuzes daarin en ook een beeld van over hoe we ervoor staan. Dus daar komen wel veranderingen. Als we dat niet doen, dan gaan wij ook problemen krijgen. Ja, continuering van de ouderenzorg, dan wordt automatisch toch Nijsmellingen als partner daarin? We zijn op dit moment in gesprek met een partner. En door de bestuur is vandaag ook toegelicht dat het heeft onze voorkeur om een partner te vinden in de ouderenzorg zelf. Want dat is in dezelfde branche. En dat is wat dat betreft nog interessanter dan een ziekenhuis. We hebben in de afgelopen 2 jaar een goede samenwerking, ook als ouderenzorg, met Nijsmellingen opgebouwd. Maar laat ik het zo zeggen, dat is natuurlijk wel vanuit de combinatie ouderenzorg, Sionsberg, Passana. Dat Sionsberg verhaal, dat verandert nu. Dus wij moeten nu ook weer kijken wat voor ouderenzorg de beste uitgangspositie is. En daarvoor zijn we in gesprek met een serieuze overnemende partner. Ja, dus deze serieuze overnemende partner, als ik dan eens eventjes in de regio zie, dan zou ik het persoonlijk logisch vinden dat we dan praten over zorggroep Noorderbreedte. Ja, u gaat me nu uitdagen en namen noemen over partners in de regio hier. Daar ga ik even nu geen antwoord op geven. We hebben afgesproken dat we dat nu doen. Dat iedereen in deze onderzoeksfase goed zijn eigen werk kan doen. Dus zo gauw als daar definitief en meer uitsluitsel over is, dan zullen we dat heel snel bekendmaken. Ja, hoe snel zal dat wezen? Want dit wil je natuurlijk zo gauw mogelijk achter de rij gaan. Ja, het is nu zo, het faillissement wordt aangevraagd. We houden rekening mee dat volgende week dan ook het faillissement ook valt, laat ik het zo zeggen. Definitief en formeel. Dan is er een situatie waarbij een curator in beeld komt en de huidige bestuurder geen verantwoordelijkheid en zeggenschap meer heeft over het Passana ouderenzorgdeel. Die curator zal zo snel als mogelijk aan de slag gaan met een vangnetstichting, waardoor de Friesland Zorgverzekeraar op dit moment voorbereidingen worden gedaan om die in het leven te roepen. Die vangnetstichting is een tijdelijk bestuur en heeft eigenlijk 2 doelen. Zorgen dat de continuïteit van de zorg voor de mensen in deze weken periode goed gegarandeerd blijft, dat alles gewoon doorgaat. Tweede, wat tijd kopen en wat tijd nemen. En dat kan een aantal weken, maar misschien ook wel een aantal maanden duren, dat weet ik niet. Om met een overnemende partij goede voorbereiding te maken, een goede overname en een goede overdracht tot stand te brengen. Waar ik nog even heel nieuwsgierig naar ben, het personeel. Had ze alleen het betalen kregen omdat de beslaglijn is op de rekening werd alleen opstellen. Hoe komt dit voor het personeel? Want die zal echt grote problemen hier terugkrijgen. Buitengewoon vervelend, heel vervelend. We doen er alles aan om het opgelost te krijgen. Dus dagelijks overleg met het UWV hier ook over. Dat is door de bestuurder ook toegelicht. Op het moment dat definitief het faillissement formeel is, zeg maar volgende week, dan verwachten wij ook dat onmiddellijk het UWV de salarissen gaat uitbetalen. Maar heel vervelend, maar we kunnen op dit moment niet sneller beïnvloeden dan dat het nu gaat. Hoe ziet u het toekomstperspectief? Bent u daar gematigd positief over? Daar ben ik heel positief over. Ja, daar ben ik heel positief over. Ouderenzorg kan door en nog sterker zelfs, er ontstaat ook nieuwe ruimte voor ouderenzorg. De combinatie van Sionsberg, ouderenzorg in de zorggroep Passana is een moeilijke tijd geweest de afgelopen jaren. Met moeilijke financiële aspecten vanuit het ziekenhuis die ook ons zeg maar in de knel gehouden hebben. Nu ontstaat er een nieuwe situatie dat wij met een partner, met een overnemende partner, nu alle ruimte krijgen om plannen te ontwikkelen. We hebben daar zelf plannen voor. Een overnemende partij heeft daar misschien ook, nee dat heeft daar niet, ik weet zeker, die heeft daar ook beeld en ideeën over. En die ziet daar vanuit zijn invalshoek ook weer perspectieven over. Daar stellen wij ons helemaal voor open. Dus daar zie ik echt een hele goede toekomst voor. Ik dank u heel hartelijk en veel sterkte de komende tijd. Dank u wel.